Verschillende reddingsboten en een helikopter waren inzet bij de demonstratie. We hadden rookontwikkeling op het achterdek van de Holland. Dus voor buitenaf leek het ook alsof er dus echt rook was. Daarna zijn diverse varende eenheden in actie gekomen, waaronder Rederij Noordgat. Die heeft geblust, het achterdek geblust. Daarna is de KNRM die vissen komen helpen en zijn ze samen gaan blussen totdat het helemaal voorbij was. De actie op Zand Prachtdij is reclame voor Skilge. Ja, ik denk het wel. We zijn natuurlijk een eiland wat verbonden is aan het maritieme. En de Holland staat hierin dan wat ons betreft vandaag centraal. Omdat we er trots op zijn dat wij als Stichting Guusjen de Holland 4 weken per jaar in de herfst en in de zomer naar de Schelling kunnen halen. Wat vroeger ook haar ligplaats was. En aan het publiek te kunnen laten zien waar zij nog steeds sterk in is. Jonken de demonstratie gaat om een oorwichtig punt. Hield inzameling van Stichting Guusjen. Wij als Stichting Guusjen willen natuurlijk de Holland graag tonen aan het publiek. En daarmee hopen wij ook dat mensen zich bewust worden van het belang van het behoud van maritiem erfgoed.